Dit is Rondje Regio met vandaag Prematurendag in Roermond. We gaan naar het Burgerbos in Reuver. Maar eerst de installatie van de kinderburgemeester in Peel en Maas. Zo Saar, kijk eens hoe mooi je. Ja, heel mooi. Geweldig hè? Ja. De ambtsketen voor de eerste kinderburgemeester. Zullen we eens kijken of die hier mooi staat? Ja. Ja? Nou, doen we het ook even zo. Beste mensen, Saar, de eerste kinderburgemeester van de gemeente Peel en Maas. Ik zou haar vast even een applaus geven. En ik weet zeker de mensen die thuis allemaal volgen, alle raadsleden, die applaudisseren nu allemaal van achter de computer. Ja. Ik doe het even zo. Kijk, hier horen we ook wat. Daar hoort natuurlijk ook een hele mooie oorkonde bij. Uitgereikt aan Saar Fransen, de eerste kinderburgemeester van Peel en Maas 2021-2023. Ondertekend door de burgemeester van de gemeente Peel en Maas, Wilma Delis. Die mag ik je ook nog geven. Nou Saar, Dankjewel. nogmaals van harte proficiat. En wat je dan altijd even moet doen, en je hebt hem ook voorbereid, is dat je zelf ook even iets mag zeggen nu. Ja. Gaat dat lukken? Ja. Prima. Goedemiddag, ik ben Frans. Ik ben 10 jaar oud en zit in groep 7 op OBS Favoriet. Samen met mijn tweelingzus Puk, mijn ouders en Marie, onze hond, woon ik in Helden. Mijn hobby's zijn atletiek, skileren, tekenen en schilderen. Ik vind het een supergrote eer dat ik de komende 2 jaar kinderburgemeester mag zijn van Peel en Maas. Zo vind ik het leuk om te presenteren en overleggen. Ik hou van plezier maken, maar ik kan ook serieus bezig zijn. Graag wil ik helpen om ideeën van kinderen in de gemeente mee te nemen. Ik verheug mij erop om de komende 2 jaar met u allen samen te werken. Goed gedaan. We gaan samen een hele mooie tijd tegemoet. Ja. Dankjewel, veel succes. Ja. En geweldig gedaan. Ruim 7% van de baby's in Nederland wordt te vroeg geboren. Dat zijn jaarlijks meer dan 11.000 te vroeg geboren baby's. Een vroeggeboorte heeft een enorme impact op de hele familie. Ieder jaar op 17 november vindt Wereld Prematurendag plaats. Deze dag is bedoeld om de bewustwording rondom vroeggeboorte te vergroten. Wat doe je dan? Nou, wij hebben gezorgd dat verschillende gebouwen paars kleuren vandaag. Denk hierbij aan het reuzenrad in het outletcentrum, aan de tv-toren in Herten. Ook in het ziekenhuis zal er wat aandacht aan gegeven worden in de centrale hal. En wij hebben op de afdeling gezorgd eigenlijk ook dat het hier paars versierd is. We hebben verschillende bedrijven benaderd om artikelen te sponsoren, zodat we ouders een hele mooie goodiebag kunnen verzorgen. Er is een geboortefotograaf al geweest op de afdeling om van de premature kindjes mooie foto's te maken, speciaal voor deze dag. Aan alle ouders krijgen een luxe lunch aangeboden vandaag. En vanuit de stichting Couveuse Ouders krijgt iedereen een chocoladeletter met de letter P. Want het motto van dit jaar is: we maken een P voor prematuren. En wat is het probleem van te vroeg geboren worden? Te vroeg geboren kindjes kunnen allerlei complicaties krijgen, want het kindje is eigenlijk nog niet klaar om geboren te worden. Dus het brein, de darmen, eigenlijk alles van het menselijk lichaam is eigenlijk nog niet klaar om geboren te worden. Dus er kunnen allerlei complicaties bij ontstaan. Te vroeg geboren, hoe kan dat eigenlijk? Ja, dat kan door een oorzaak bij de moeder komen, bijvoorbeeld ten gevolge van een infectie of dat een soort zwangerschapsvergiftiging. Het kan ook een oorzaak bij het kindje zijn. Soms weet je de oorzaak niet. Soms is een kindje in de buik, heeft hij geen goede hartslag meer en dan moet hij gewoon ook acuut gehaald worden. En soms weten we het niet. De stichting Burgerbos in Reuver hield zondag voor de 9e keer haar plandag. Omdat vorig jaar de plandag niet door kon gaan, werden dit jaar niet 15, maar 30 bomen geplant.
Het bos van vreugde en verdriet blijft daarmee groeien. Elke boom van de in totaal 132 heeft zijn eigen verhaal. In 1996 begonnen en toen hadden we een voorjaarsplandag en najaarsplandag. Er is onderhand gebleken dat het najaar de beste kans is dat de boom aanslaat. Dus nu doen we nog 1 keer in het najaar een boomplandag. En dan houden we het op maximaal 15 bomen om het een beetje te kunnen spreiden. Omdat iedere boom een betekenis heeft. En de een doet het nagedachtenis en die willen daar wat privacy hebben. De anderen die hebben een jubileum te vieren of een kleinkind is geboren of wat dan ook. Zodat ieder dat op zijn eigen plekje kan beleven. Er zijn mensen die komen hier om een boom te planten ter nagedachtenis van iemand die overleden is. Maar net zo goed zijn er mensen die een kindje krijgen of 50 jaar getrouwd zijn, 40 jaar getrouwd zijn. Je kunt gek niet bedenken, er zijn vreugdevolle momenten genoeg om te zeggen van nou, daar gaan we een boom bij planten en daar kun je dus regelmatig op bezoek gaan. Het Burgerbos ligt in de beschermde buurtschap Ronkenstein. Het idee is om een bos te laten ontstaan met alleen maar bomen met een bijzondere betekenis. Iedereen kan een boom planten om een bijzondere gebeurtenis te vieren. Een geboorte van een kind, een verjaardag, een huwelijksfeest, een jubileum, een overlijden of om uiting te geven aan een levensmotto. Ja? Het gras moet er niet in. Ja, dat is echt de reden. Als vader en moeder te denken, die graven zijn recentelijk opgeruimd en nu willen we dit toch weer in de plaats doen. Bij elke boom staat een plaatje met tekst. En iedereen mag zelf bepalen wat er op dat bordje komt te staan. Ook Jos Wolters heeft een boom geplant met zijn familie. Ja, we hebben er een stamboom van gemaakt en dat is een walnoot, dus die draagt ook vruchten. En het is gewoon leuk om daar met je kinderen en kleinkinderen hebben die samen geplant. En die doet het goed. Er staat een bankje bij en voor ons ook een rustpunt om nog eens even terug te komen. Ik denk dat hij sneller een keer naartoe is. Dat is nog een begraafplaats, tenminste voor ons. Iedereen die hier komt heeft zijn eigen reden. En we proberen altijd een mix te vinden tussen verdrietige momenten, verdrietige redenen om een boom te planten, maar ook zeker vreugdevolle momenten in het leven. Het zijn inheemse bomen, dat heeft de gemeente wel voorgeschreven. En de mensen kunnen kiezen uit die lijst van bomen die beschikbaar is. Maar als er op een gegeven moment het plan zo ver vol is dat bijvoorbeeld er geen plaats meer is voor eikenbomen, dan moeten ze een andere boom kiezen. Deze 3 bomen staan voor de 3 kernen van Bezel en werden geplant door de gemeente. En we zijn blij dat we nou een waterpunt hebben. We hebben nou de gemeente heeft dat ook gefinancierd gedeeltelijk. Dat we dus een bronpomp hebben. Dat we ten alle tijde water hebben. Want we hebben echt 3 afgelopen jaar niet. Maar de jaren daarvoor was het zo droog dat we wekelijks 's avonds bezig waren met slangen om de bomen water te geven. En de gemeente moet dat ook. En de eerste 3 jaar hebben die bomen gewoon water nodig. En nu hebben we dus een pomp, elektrische pomp, dat de mensen, ook de oudere mensen die de handpompen niet kunnen bedienen, dat die dus naar het waterpunt kunnen gaan, op knop kunnen drukken en de gieter loopt vol. Mooier kan niet. Wie een boom wil kopen voor de plandag volgend jaar kan voor een bestelformulier terecht op de website burgerbos.nl.